Ja, René, even lekker aan de koffie, want je hebt een bewogen jaar achter de rug, hè? Ja, dat mag je wel stellen, ja. Ja, en wat verrassingen tegenkomen de afgelopen jaar. Voor Gordon de plaats geschreven die het heel goed doet, nog steeds. En die vorige week goud geworden is, dus daar ben ik heel erg blij mee. En ik heb zelf een nieuwe single uit, waar ik ook een hele hoge verwachtingen van heb. Dus 2014 mag van mij komen. Ik heb heel hoge verwachtingen van mij, de nieuwe single die ik nou uit heb. Want daar kan volgens mij iedereen zich wel in vinden. Want de titel is Ik ben nou eenmaal zo. Hè? Eigenlijk uit het leven gegrepen, want als je ooit met je partner een schermutseling met je partner hebt, dan is het vaak jammer, ik ben nou eenmaal zo. En zo is het liedje eigenlijk ontstaan. Wat zou jouw vrouw nou graag aan jou willen veranderen, waarvan jij zegt, ja, maar ik ben nou helemaal zo? Ja, wat zou ze mij willen veranderen? Dat is best wel een hele waslijst, denk ik. Maar ja, ze doet het met me, dus ja, ze kent me dus. Ja, we zijn al 30 jaar bij elkaar. En je kunt me toch niet meer veranderen. Ik denk niet dat dat lukt. En daar gaat het liedje ook over. Dat is nou het mooie ervan. Zijn er dingen van jezelf waarvan je weet van, ja, moet luisteren, dat vinden mensen nou lastig? Lastige dingen. Ja, als een man een keer kookt, dan staat heel de keuken op zijn kop. Als de vrouw bijvoorbeeld de ramen gezeemd heeft en de man is de auto aan het wassen, dat hij de ramen weer spuit en met vieze voeten binnenkomt. En ja, je kunt zo wel 100 dingen opnoemen. Maar dat zijn gelukkig geen onoverkomelijke dingen. Nee, dat zijn geen dingen waar je door je gaat scheiden. Dat denk ik niet. Nee. Kan bij ons wel leiden wat dat betreft. Ja, want 30 jaar al een huwelijk, dat is behoorlijk wat. Wat is het geheim? Nou, niet getrouwd, maar wel, ik ken ze. Wij kennen elkaar vanaf toen ik net tiener was, zeg maar. En altijd bij elkaar gebleven. Dat was dan het geheim. Ja, de tijd die vliegt voorbij. En als je het samen goed kunt vinden, ja, waarom zou je dan verder gaan kijken? We hebben het heel goed naar ons zin. We hebben een mooi huisje, 2 kinderen. Eentje van 9 en eentje van 13. Huisje, boompje, beestje. We hebben ook nog 4 honden. En ja, ik ben heel gelukkig zo.